Nou, een goeie. Ik versta geen Fries helaas. Nee, want we komen uit Groningen. Maar kom je uit Groningen om hier... Uit Groningen om hier te kiten, ja. Ja, altijd. Dik een uur rijden, maar als het waait, dan moet je gaan. Onderweg, ja hoor. Ja? Ja, ook als het 2 graden is en het hagelt en het sneeuwt. En, ik wou net zeggen, maar ben je niet helemaal een beetje klein, een beetje gek of zo? Ja, wel. Je bent wel gek. Ja, ja, dat is wat kiten is. Dat maakt je een beetje gek. Ja, hè? Ja. Wat is dat dan? Ja, dat is dat gevoel als je springt en je gaat de lucht in en je bent met vrienden op het water. Dat is het mooiste wat er is. En is dat dan een speciale plek hier in Workum om hier helemaal heen te komen? Nou ja, we kunnen ook op Lauwersoog vanuit Groningen, maar dat is alleen met zeg maar wind uit het noorden. En daar heb je dat je na 4 uur het water af moet, omdat ja, het wad dat wordt weer droog. En verder heb je in Friesland als enige andere spot Meerns. En Makkum trouwens mag in de winter. Maar goed, verder, ja, we moeten gewoon meer spots hebben. Dan kunnen we naar meer plekken. Die Groningen Studentenvereniging, hoe zit het dan? Ja, het is een jaartje of 10 geleden opgericht. Door een, ja, voor zover het mij goed is uitgelegd, 1, 2 of 3 studenten toen de tijd. Die zelf al kiten en ja, dat mooi vonden om dat met andere studenten te doen. En dat is nu uitgegroeid tot een groep van 120 man, volgens mij. Die zolang het kan, zodra er wind is en het is toegestaan in deze tijd, ja, hier naartoe gaan om met z'n allen het water op te gaan. Ja. Maar je hebt er wel tijd voor, zeg maar, tijdens je studie? Ja, afhankelijk van welke studie je doet. Ik heb op dit moment het even iets rustiger met mijn studie. Dus ja, en ik ben mijn scriptie aan het schrijven, dus dan ben je veel flexibeler in je planning. Maar het is nu tentamentijd, dus dan merk je dat er veel minder mensen tijd hebben. En als dat straks is afgelopen, dan gaan er weer meer mensen het water op. Komt dit nog precies? Je loopt altijd met eentje zo tussen je naad door en eentje rechts en links. En dan, een beetje gevaarlijk voor het klokkenspel, of valt het mee? Het valt mee hoor. Okay. Nu staat er nog geen druk op. Straks dan de vlieger wel. Ja, dan moet hij er niet tussen zitten, nee. Het is nog vrij rustig, of niet? Ja, dit is heerlijk. In de zomer is het natuurlijk allemaal helemaal het hele water vol. Nou, het voordeel van dat het zo koud is dat de meeste mensen denken van die zijn gek. En dan blijft het water blijft over voor de gekken, dus die hebben dan alle ruimte. Dus dat is heel fijn, ja. Toch maar even wachten. Ja, even de harde windvlagen afwachten. Vaak als de bui voorbij is, dan wordt de wind ook iets minder hard en dan gaan we wel. Ja. Als het niet veilig is, ga je niet, maar zodra het veilig genoeg is, gaan we. Absoluut. We zijn niet voor niks uit Groningen gekomen. Daar gaan we. Succes, hè? Dankjewel.